In het midden van de 18e eeuw overspoelden golven van geweld onze Brabantse Kempen en het Limburgse platteland. Horden van gewetenloze oefenbak trokken plunderend en brandstichtend door onze vrede gedreven. Zij noemden zich de Bokkenrijders, naar schimmige luchtgeesten, die volgens een middeleeuwse mythe op bokken gezeten door de donkere nachtelijke hemelswereld en zelfs afgesloten huizen konden binnendringen. De Bokkenrijders. Anneke broer, dat is het. Ze moeten zich uitgroeien met moppen en vaak dat moeten ze. Ja, dat zeker, Marie. Dat zeker. Zeker gehoord. Al in de nacht gestegen, al in de schoenen en platteland. En alles van waar hebben meegenomen. Het is toch niet waar, man? Anneke broer, dat is het. Dat het over lichtgeven en dat ze zo rust zijn dat het rood van de fles als een donder. Precies, dat zeg ik u. Achteraf was gebeurd dat met lage springen om kopperijen gewoon een volk krijgt. Laat ze de landgenaars geloven, dan komen ze van de koude kermis thuis. Je loopt De mythe verhaalt dat het duivelse leger van Bokkenrijders zijn einde vond in een gruwelijke slag, hoog in de hemel boven de Bostische abdij. 60 lange jaren oefende de bende een waarschuwingsbewind uit over de plattelandsbevolking. Hun satanische gildeteken, opgepoot, vervulde ieder met huiver en angst. Vervloekt zijn die Bokkenrijders. De parasieten van deze streek en de UFO in het bijzonder. Deze lange zwarte maan is een dubbel gelijk. Wanneer hij in de buurt is met uw leven niet zeker. Omdat ze zwijgen over de aanwezig. Zelfs de grendels van de valdeur houden er niet tegen. Ach, heer, wie zal ons kunnen verlossen van zulke veldbeesten? Zullen God lasten kan niet, dat zeker. Maar ik wel. Oh, dat valt. Het kan wel zijn, jonge Peer. Ongelooflijk. Hij zegt daar niet zo aan. Als jongeling deugde niet aan. Altijd deden voor de keuring. Je zag er toen al aankomen dat je een deugdje zou worden. Hoort hier het verhaal van Hugo. Hugo van de Loonse Duinen, die zich bij dit gemene pak van rovers aansloot. Een man zonder enig mededogen, bezeten van een tomeloze hebzucht en gierend naar geld. Hugo, de Bokkenrijder. Ik zeg nee. Dan ben ik niet. Echt geen best Dit huis, dit vervloekte huis, het is een hel gelijk. Die ene vervloekte avond in de Belgische Kempen. De zon stond laag en we zochten bedden voor de nacht, maar van dorpen was geen spoor. Maar ineens in de verte een groot gebouw. De abdij van Postel, wisten wij. We brachten de paarden in galop en toen de zon was weggezakt, kwamen we aan bij de kapel. Er was licht achter de ramen en het was er doodstil.
Geen monnikenzang of vroom geprevel. Achter de kapeldeur gouden kelken en zilveren kandelaars voor het oprapen. Met deze gedachte ramden we de deur. Geen mens. Op het altaar glinsterde de buit. Kaarsen waren ontstoken. Vreemd. Mijn mannen kraakten het offerblok en ikzelf leegde het altaar. Toen, plotseling, op mijn schouder een slanke hand. Ik keek om en achter mij stond een jonge vrouw. Haar ogen vol vuur. Allen zagen haar en het gerinkel verstonden. Ze leek te zweven in haar lange witte kleed. Even voelde ik iets van angst en ze sprak tot mij. Gij, Hugo van de Loonse Duinen, gij ontheiligt hier dit huis. Zo kom tot inkeer en roep niet de toorn des Heeren over u af. Maar ik overwon mijn angst, hoonde haar weg met schampere lach en stootte haar ruw terug. Ik riep de mannen op te gaan en zag dat zij zich oploste in het niets. Een dag later bereikte ik mijn huis. Ik schrok. Bovenop de gevel stond zij, de dame uit de kapel. Haar armen wuifden als wiegden ze op de wind. Ik hoorde haar stem als zweefde die in mijn hoofd. Nergens in uw eigen huis, nog waar ook ter wereld, zult gij rust of vrede vinden. Nu gij Gods huis geschonden hebt. Eerst dan, wanneer een edel mens met het reine geweten van een pasgeboren kind uw woonsteden zal betreden, dan zult gij vrede vinden in uw huis en in uw hart. Die bang, mijn gruwelijk lot is tot op heden niet gebroken. Treed binnen met een reine ziel, opdat de toon valt van dit huis en mijn ziel de rust verkrijgt waar ik zo hevig naar verlang. Dames en heren, let u op. De deuren openen in uw richting. Ladies and gentlemen, please stand back. The doors will open in your direction. Ja.